Mattie deed een foutje. Mattie zegt gewoon een beetje pinken. Nee, hij is niet. Hij is ook wel weg, soms dan wat zeggen. Het is heel snel te hij weet voor hem. En waarom niet? Waarom?
wil je liever door?
much. How much? Chodź, Maciu. Idzie. Chcesz do gry? Czy cię przerzuci?